De jaarbegroting van het ministerie van Openbare Werken zal binnenkort worden behandeld in het parlement, zei minister Riyad Noor Mohammed gisteren voor aanvang van de ministerraadsvergadering. De bewindsman merkt op dat de voorbereiding voor het ombouwen van de Martin Luther Kingweg en de van het Hoogruitstraat goed verlopen. Dat loopt, die voorbereiding loopt goed. Er gaat nog een workshop komen voor de gemeenschap, waar ze weer hun feedback mogen geven. We hebben de eerste al gehad waarbij mensen, bedrijven die daar wonen en werken, commentaar mochten geven of hun aandachtspunten mochten meegeven, wat ze willen. En er komt nog een finale en dan sluiten we af. En dan zal de openbare aanbesteding plaatsvinden. De verwachting is dat dan, als alles goed gaat, september die groundbreaking ceremonie kan plaatsvinden voor de start van de werk. Het project om zandwegen te verstevigen zal binnenkort worden hervat. Vooral de wegen die een kleibasis hebben, zullen worden aangepakt. De bewindsman zegt dat niet alleen steenslag, maar ook baanzand zal worden gebruikt in het proces. En dat mengsel zal beter zijn. Maar als je regen hebt en je hebt hem aangelegd, vandaar, dan ga je die gaten krijgen. Daar ga je niets aan kunnen doen. Ik hoop alleen dat we een keer kunnen starten met verharden van die zandwegen zelf. Dan is het probleem opgelost. Maar voorlopig dit jaar, geloof me, gaan we gewoon zand blijven zetten. Alleen het mengsel zal een beetje anders zijn. Vooralsnog zijn er geen plannen om de houten brug aan de Toetlifoweg te renoveren, zegt de minister. Als het in een zodanige staat verkeert dat het een dreiging vormt voor de weggebruikers, zal zeker worden opgetreden, belooft de bewindsman.